Verkeerpster Lutske is een van de fanatieke verkeerders op de merk van Rusterveen. Ze verkeert puzzels en een soort zelfs maken sokken. We zijn er vanmorgen op betierd hoor. Dus, Hoe laat zit je hier? we zitten hier om 11 uur. We zijn er om 20 of 4 uur na. Ja, je wat willen mij de dag goed meenemen, toch? Dit lijkt me meer als het koningspaar. Daarom we ben wel koninklijk gezind, maar het is er heel druk. We zijn muziek. Je wil hebben wat sfeervoller voor u op. Hield het zin je, doch je net alleen nog maar wat verkeerpje, er wordt ook muziek maken. Nou, ik hou nou wel zangles inmiddels. En Amber speelt echt al heel lang gitaar. Dus we oefenen je wel. Maar het is natuurlijk een beetje zijn passie. Dus dan vind je het leuk om samen muziek te maken. En wat voor reacties krijg je hem al, ja? Ja, vooral van wat oudere mensen die blijven echt even staan. En die kunnen er echt wel even van genieten. Dus dat is wel heel leuk om te zien. En ja, sowieso krijgen we gewoon mensen die klappen of die juichen. Dat is wel heel leuk om te jaren. Demi wist een hele tas vol wat bij elkaar te sammelen. Zwaar meidenboekjes. Dus. Wat een soort. Is dat al je mij die eigen spaargeld kocht? Nee, we hadden geld gekregen. Oh, dus hoesten ze net helemaal voor te sparen? Nee. Ik heb 3 dingetjes gekocht. Eén keer Pokémon kaarten. Een oor keer iets met Labubu's en nog wat met Labubu's.